29 juni was het zover, de opening van de tentoonstelling in de Hoogstraat in het Stedelijk Museum Schiedam. En naast mij staat Merel van der Vaart, conservator stadsgeschiedenis. Hoe pak je zoiets aan, zo'n tentoonstelling te organiseren? Ja, goede vraag. Nou, we zijn eigenlijk op twee verschillende manieren te werk gegaan. In de eerste plaats zijn we de straat op gegaan. We liggen natuurlijk met het museum aan de Hoogstraat. Dus ik ben met heel veel ondernemers gaan praten. Ik ben ook in contact gekomen met oud-ondernemers en Schiedammers. Dus ik heb heel veel geluisterd, heel veel verhalen opgehaald. En daarnaast ben ik ook naar het archief gegaan, het gemeentearchief in Schiedam. En daar heb ik zeg maar de nog oudere verhalen proberen op te diepen uit de archieven. Er hebben ook oproepen gestaan in het nieuwe Stadsblad en op social media. Is daar veel op gereageerd? Ja, ontzettend veel. En we hadden ook echt zonder die bijdrage van alle Schiedammers en oud-Schiedammers deze tentoonstelling niet kunnen maken. Dus daar zijn we echt ontzettend blij mee. Er zijn heel veel mensen gekomen, soms oud-ondernemers die zeiden wij hadden hier vroeger een winkel in de straat en die stonden dan ineens met stapels foto's en verhalen aan de balie hier in het museum. Dat was fantastisch. Soms ook mensen van verder weg die mailden of die belden. Dus eigenlijk echt van alle kanten kwam er informatie, kwamen de verhalen, kwamen de ideeën en vooral foto's waar we echt ontzettend blij mee zijn. Want ja, foto's uit privéalbums, dat mensen daar, die met ons wilden delen en dat we die in de tentoonstelling op mochten nemen, dat was echt fantastisch. Ik kan me herinneren dat helemaal aan het begin je al een grote wens had, namelijk het wiel van het wiel draait. En dat is gelukt, hè? Dat is gelukt, ja. Nou, daar heb ik zelf niet heel veel voor hoeven doen. Maar inderdaad, ik dacht bij mezelf, als we dat wiel zouden hebben, en ik heb het vaak tegen mensen gezegd, dat ik dat inderdaad tegen jou zei, als we dat wiel nou toch zouden kunnen vinden. Maar ja, waar begin je? Waar is het gebleven? Maar op een dag wandelde er een meneer binnen bij de historische vereniging in Schiedam en die zei, er gebeurt toch iets met een tentoonstelling over de Hoogstraat. Ik heb destijds in 1985 dat wiel in de container zien liggen toen dat verbouwd werd, dat pand. En ik heb dat toen mee naar huis genomen. Willen jullie dat soms tentoonstellen? En de historische vereniging die zei toen van nou, wij hebben er geen plek voor. Zij hebben ook een tentoonstelling over de Hoogstraat. Wij hebben er geen plek voor in onze tentoonstelling. Maar het Stedelijk Museum misschien wel. Nou, en ik stond natuurlijk te juichen dat wij het toen konden laten zien. Dus dat hangt nu in de tentoonstelling. Was er nog één speciale winkel die heel veel genoemd werd bij de reacties? Nou, verschillende winkels, maar één winkel die echt veel losmaakte bij mensen, dat was de ooievaar. Je kocht dan natuurlijk je babykleertjes, de wieg. Dus dat is ook een bijzonder moment in het leven van veel mensen, het eerste kindje. En ik denk dat daardoor die verhalen over de ooievaar zo dierbaar waren. En we hebben bijvoorbeeld een prachtige Franse kapwieg in de tentoonstelling staan. En die mevrouw die vertelde, als klein meisje gingen we altijd op zaterdag door de Hoogstraat lopen met het gezin. Gingen we altijd winkels kijken. En altijd liep ik langs de ooievaar. En dan zag ik daar zo'n mooi Frans wiegje staan. En dan dacht ik, oh, als ik later groot ben en als ik kinderen krijg, dan wil ik zo'n wiegje. Nou, en toen haar eerste kindje geboren dreigde, of tenminste ging geworden, niet dreigde te worden. Toen haar eerste kindje geboren ging worden, toen is ze naar de ooievaar gegaan en heeft ze zo'n wiegje gekocht. En dat wiegje staat nu bij ons in de tentoonstelling. We hebben hier op de Hoogstraat ook 2 hofleveranciers, winkels die 100 jaar of langer bestaan. Eén daarvan is helaas recent gesloten, maar daar heb je toch nog bijzondere voorwerpen van. Ja, absoluut. Toen Rosa gesloten was, Rosa de bloemenwinkel, toen mochten wij van de nieuwe eigenaar van het pand de letters van de gevel halen. En die letters hebben wij opgenomen in de collectie van het museum. Dus die zijn nu te zien in de tentoonstelling, maar die blijven ook veilig bij ons. En daarnaast heb ik met meneer Rietkerker gesproken. Die heeft heel veel foto's en verhalen gedeeld over de lange geschiedenis van de winkel. Van zowel zijn familie als de mensen die nog voordat zijn familie daarin zat de winkel hadden. En Verkade natuurlijk. Ja. En ook zij hebben heel gul bijgedragen. Hele leuke oude foto's van de winkel door de jaren heen. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Ik heb begrepen dat behalve dat je de tentoonstelling natuurlijk kunt bezoeken in het museum, dat er ook nog verhalenmiddagen worden georganiseerd? Ja, dat klopt. We hebben in de tentoonstelling een verhalentafel staan met heel veel voorwerpen uit verschillende winkels en de mogelijkheid voor mensen om hun eigen verhaal ook achter te laten. En daarnaast organiseren we 3 middagen waarop mensen met hun verhaal kunnen komen naar het museum om dat verhaal te vertellen. Dat doen we in relatief kleine groepjes rondom verschillende thema's.
En mensen kunnen dan hun verhaal vertellen. En dat kunnen we dan bijvoorbeeld ook opnemen op audio of ze kunnen het opschrijven. We nodigen mensen ook uit om op Wiki Schiedam hun verhalen over de Hoogstraat te delen en op te schrijven. Zodat ze, als deze tentoonstelling sluit, nog steeds te lezen en te vinden zijn. En dat we al die herinneringen aan de Hoogstraat nu bewaren. Zodat die ook in de toekomst nog beschikbaar zijn. Bij een eerdere fototentoonstelling van Schiedam van Robert Colettes zijn er heel veel mensen geweest uit Schiedam. Maar ook van buiten de stad en zelfs uit het buitenland. Verwacht je dat nu ook? Nou, in de eerste plaats heb ik deze tentoonstelling toch wel gemaakt voor de Schiedammers. Maar ik zou het ontzettend leuk vinden als mensen die bijvoorbeeld voor meestelijke vrouwen de tentoonstelling komen, ook oversteken en de Hoogstraat tentoonstelling bezoeken. Ik denk dat het verhaal van de Hoogstraat, van de kruidenier, van de juwelier, de oude gezichten opgroeien boven een winkel. Maar ook straten die het misschien moeilijk hebben nu met leegstand, dat dat heel universeel is. Dus de verhalen zijn typisch Schiedams, maar daarnaast is het ook echt wel iets wat in heel veel plekken in Nederland en in het buitenland speelt. Dus ik denk zeker dat het voor mensen van buiten de stad ook interessant kan zijn. Ten slotte, de mensen mogen natuurlijk allemaal zo snel mogelijk komen, maar ze hoeven zich niet echt te haasten. Hè? Want tot hoe lang staat de tentoonstelling? De tentoonstelling is open tot 6 oktober, dus hij staat inderdaad nog een poosje. En wat ik zo leuk vind aan deze tentoonstelling is, we openen hem nu, maar hij is nog niet af. Dus we hopen dat gedurende de tijd dat de tentoonstelling loopt, dat mensen nog steeds met foto's en verhalen komen en dat we die kunnen aanvullen. Dus je kan heel goed nu de tentoonstelling bezoeken en dan in september nog een keer. En dan zie je weer allemaal nieuwe dingen, omdat er weer allemaal extra verhalen bij zijn gekomen. En als mensen dus ook bang zijn dat ze het moment hebben gemist dat ze hun eigen verhalen konden brengen, dat is niet zo. We zijn nog steeds heel erg op zoek en we staan nog heel erg open voor alle mooie foto's en verhalen en voorwerpen die mensen hebben. Nou, wij hebben het voorrecht gehad aan een kijkje te mogen nemen. Ik zou zeggen, heel gefeliciteerd met deze mooie tentoonstelling. Hartelijk bedankt.